Wie aan Vlaanderen denkt, denkt aan speciaal bier. Dubbel, trippel, donker bier, licht bier, trappistenbier, noem het maar op. En die Vlamingen, die leven bier. Die drinken het niet alleen, nee, die koken er ook mee. Ja, iedere Vlaamse grootmoeder heeft natuurlijk haar eigen receptuur. Ik ga vandaag een mooie stoofschotel maken met eerlijke Vlaamse groenten en prachtig Vlaams rundvlees. Vlees gaan we bakken. Nou, de wetse lik roomboter. Vlees kan erin. De groente gaan we lekker snijden. Groente erin. Niet zomaar een biertje, maar een prijswinnend Mechels biertje. Een beetje donkere chocola, die geeft een mooie diepte aan de stoofschotel. Zo, en nu is het afwachten geblazen. Maar gelukkig staat hier nog een lekker glaasje bier op mij te wachten. Ik had nog een beetje over. Oh, allemachtig. Dat is met recht een winnaar. Oh, Vlaanderen in een pan. Kijk maar, hij staat hier erop. Jongens, kom even wat drinken. Ik heb nog wat biertjes staan hier. Bolleke uit Antwerpen, Grimbergen, Westmalle. Bier genoeg hoor, hier in Vlaanderen.